Dankjewel. Wat een lief ontvangst. Dankjewel. Goedenavond. Welkom bij Lubach. Mijn naam is Arjen. Het is vandaag de derde dinsdag van september. En dat betekent... Heel goed. Jullie weten dat meteen. De burgemeester van Den Haag moest even denken. We zijn er klaar voor. Welkom in Den Haag. Het wordt weer een hele mooie Prinsjesdag. Ja, het is ook pas zijn 6e Prinsjesdag als burgemeester. Nou, voor Dick Schoof pas zijn 2e als premier. Met, als het goed is, voor de premier zijn allerlaatste Prinsjesdag, toch? Ja, dat wens ik Nederland toe. Hij houdt echt van ons. Hij houdt echt van ons. Dit was natuurlijk een gekke Prinsjesdag, want ons kabinet is dubbel demissionair. En we hebben zoveel nieuwe ministers dat ik de meeste niet eens meer ken. En ze nemen geen belangrijke besluiten meer. En daarom hadden veel media er niet zoveel zin in. Hier, BNR, Prinsjesdag voelt als mosterd na de maaltijd. Radio 1 stelling, we kunnen deze Prinsjesdag net zo goed overslaan. En editie NL dan? Het is dat het moet, het staat in de grondwet. Maar eigenlijk zou je dit jaar misschien liever wel een keertje willen overslaan. Toch? Toch? Nee, natuurlijk niet. Prinsjesdag hoort erbij. Stelletje mooi weer, democraten. Oké, Frits Wester dan. Frits Wester, die had er toch hopelijk wel een beetje zin in. En in Den Haag is Frits Wester. Goedemorgen, Frits. Goedemorgen. Goedemorgen, zonnestraaltje. Nou, de mensen langs de kant hadden er wel zin in. Radio 1 sprak iemand die er al om 5:30 stond. En fun fact, dit luisterde ik tijdens mijn ontbijt. Het was iets voor 5:30. Voordat de wekker ging ben ik al begonnen met mijn trui erbij te pakken. Ja. Dingen doen die een mens 's ochtends doet, waar ik niet verder over uit weet. En een bruine trui breien. God, dat de NOS van zegt. De NOS, gadverdamme! Al mijn kruisli tegen het plafond. Nou, er kwamen mensen vanuit allerlei plekken naar Prinsjesdag. Ook uit Brabant bijvoorbeeld. Kinderen uit Brabantsdorp kijken hun ogen uit bij Prinsjesdag. Voor het eerst in mijn leven zat ik in de trein. De koning heeft niet heel veel indruk gemaakt. Ook voor de nieuwe ministers was het een bijzondere dag. Veel zitten er pas 2 weken. Bijvoorbeeld de nieuwe minister van Onderwijs, Gauke Moes. De NOS sprak hem bij de kapper. Heb je nog speciale wensen doorgegeven qua kapsel? Nee, ik liet mij verrassen. Dit is nog maar de 3e keer dat ik in mijn leven bij een kapper ben. Dus dit is heel bijzonder voor mij en het gaat geweldig. Het is echt heel erg leuk. Wat? De 3e keer in je leven naar de kapper? Dan heb je wel echt heel veel om bij te praten, toch? Ben je nog op vakantie geweest? Ja, Marbella 2005. Toen wintersport. 2005 in Zulden. Eindexamenreis naar Rimini. Nou, niet iedereen was naar de kapper geweest trouwens. Dit is Femke Wiersma met haar partner. Echte foto, heb er niks aan gedaan. Volgens mij is het tijd voor de halvering van de haarstapel. Maar oké. Veel Kamerleden waren ook weer druk met hun outfits. Want met Prinsjesdag kun je met je kleding een statement maken. Nou, Laurens Dassen had bijvoorbeeld een pak aan met rode details om aandacht te vragen voor de kunstsector en voor het genocidale geweld in Gaza. Efficiënt, heel efficiënt. En Dylan Jessicus was vandaag in het blauw, de kleur van de VVD, om aandacht te vragen voor de VVD. Er waren natuurlijk ook oude bekenden, zoals Jan-Peter Balkenende. Wat heeft u aan vandaag? Nog iets speciaals? Nou, oranje stropdas en mijn onderscheiding. Zit ook hier, dus dat zit er al... Uw onderscheiding? Ja, tuurlijk. Even kijken. Deze, dat is toch... Hey. Wat? Shit, het kan gebeuren, hè? Er is daar nu waarschijnlijk een kind uit een Brabants dorp... die is ridder Grootkruis in de orde van Oranje Nassau. En ook de paarden waren er uiteraard weer bij. En dat zijn niet zomaar paarden. Je had het over de ingehuurde paarden. Weer even terug. Hoe ja, die komen van de Franse politie. Die komen op donderdag dan aan in Nederland. En dan heeft een ruiter eigenlijk maar een paar dagen de tijd... om echt een goede connectie met dat paard op te bouwen. Ja, dat lijkt me inderdaad lastig met zo'n Frans paard, toch? Ik wil een affaire. Wat zeg je? Ik wil affaire. Ik wil veel affaire. Ik versta je niet, jongen. En we hebben maar zo kort. Maar oui! Wat wel leuk was dit jaar... voor het eerst in 210 jaar stuurt een vrouwelijke koetsier... het achtspan in de koninklijke stoet. Nou, als dat maar goed gaat...
Het ging goed. Het is een heel raar grapje als ze gaan klappen. Dat was helemaal niet de bedoeling. Maar wel goed. De bedoeling was dat ik extra seksistisch was en het dan zou ontkrachten. Maar jullie waren meteen helemaal aan boord. Zo van, lekker weten. Aan alles wordt gedacht, want de afgelopen jaren werd de koninklijke familie wel eens uitgefloten tijdens de balkonscène, maar daar hebben ze dit jaar iets op bedacht. Tijdens de balkonscène moet je morgen maar opletten. Dan speelt er een orkestje. Dus je kunt heel hard fluiten, maar er is altijd wel een dwarsfluit die harder is de muziek om dat te verbloemen. Ja, maar weet je, we hebben jaren gehad dat het gewoon buitengewoon gênant was. Dan stond de koning daar te wuiven en ondertussen kreeg hij een fluitorkest van en een boelgroep. En dat wil je gewoon niet hebben. Het maakt de sfeer niet leuk, het is niet leuk voor de televisiekijker. Dus dan gooi je er gewoon een orkestje overheen. Als koning kun je dat. En dan is het in ieder geval een groot deel opgelost. Als koning kun je dat. Nou, als niet-koning ook, trouwens. Arjen, wil je even helpen met die tassen naar boven? Mooi. Ze hadden nog iets bedacht. Speciaal papier voor de troonrede. En hij heeft ook knispervrij papier, zodat hij ook niet... Wat zeg je nou? Knispervrij papier. Er wordt echt speciaal voor hem besteld. Dat hij niet... dan moet hij wat omslaan. Dan is het helemaal stil in die zaal. Dan hoor je knisper, knisper, knisper. Dat wil je niet. Dus hij krijgt speciaal knispervrij papier. Ik zeg, mensen, blijf jezelf net zo verwonderen als Umberto Tan die erachter komt dat er knispervrij papier bestaat. Maar het voorlezen zelf ging lekker. Al kon je soms aan de gezichtsuitdrukking van de koning wel zien dat hij van bepaalde passages iets vond. Natuurlijk staat buiten kijf dat de grote lopende hersteloperaties, die al zo pijnlijk lang duren, met de grootst mogelijke kracht worden doorgezet. Voor de Groningers, voor de toeslagenouders en voor iedereen die achteraf gezien een te lage WIA-uitkering kreeg. Volgens mij vindt hij dat van die WIA-uitkeringen maar gelul. Moet je kijken. Kijk. Voor de Groningers, voor de toeslagenouders en voor iedereen die achteraf gezien een te lage WIA-uitkering kreeg. Keihard, die Willem-Alexander, keihard. De belangrijkste boodschap van de koning was dat we tegenover elkaar staan en dat er handreikingen nodig zijn. Verbinding. Nou, even zien. Kan de leider van de grootste partij daar iets mee? Is er trouwens nog een boodschap van de koning waarvan u dacht van nou, die neem ik me wel te harte? Nee. Toch leuk dat je er was. En wat vond NRC'er Eddy van Heijem? Ik vond het wel opvallend kort. Ja. Hierna vroegen ze nog wat hij vond van zijn eigen ministerschap. Ik vond het wel opvallend kort. De Telegraaf sprak ook nog met de dochter van Joost Eertmans. Maartje, wat ga je stemmen? Dat weet ik nog niet. Nee? Oh. Nog een keer. Ik doe het nog een keer. Maartje, wat ga je stemmen? Papa. Die durft gewoon niet. Zij durft gewoon niet tegen papa te zeggen dat ze op Timmermans gaat stemmen. Dan moest er natuurlijk ook gezwaaid worden daar op het bordes. En daar was geen fluitconcert, maar wel een stormloop. Kijk, nu worden de hekken weggehaald. Goede sprintjes getrokken. Nou, ik hoor ook wat kloppen tegen het hek. Ik hoop dat het allemaal goed gaat daarachter. Ja, nee, dat gaat niet goed. Het is een beetje als D-Day, maar dan dat je niet een continent gaat bevrijden, maar gaat kijken naar een paar belastingontduikers op een balkon. Daarna mocht minister van Financiën Eelco Heijnen de Tweede Kamer toespreken en dat ging bijna goed. En ook ouders zouden nooit wakker moeten liggen van of hun kind wel veilig thuis komt. En dat betekent dat wij ook onze... excuus, voorzitter, ik sla er één over. Ik wil snel naar het einde toe. Ja, dat willen we allemaal, denk ik, Eelco. Dat is een beetje de rode draad van deze Prinsjesdag. En dit kabinet. Want intussen gaat het niet zo goed met het vertrouwen in de politiek. Hier, dit was het NOS-journaal vandaag. Het vertrouwen in de politiek is opnieuw flink gedaald. Dat is nu gedaald tot 29%. 29% van de mensen heeft nog vertrouwen in de politiek. En dat vind ik veel. En zeker als je bedenkt dat inmiddels ongeveer 10% van Nederland in het kabinet heeft gezeten. Maar goed, 29% dus volgens de NOS. Gisteren bij Eén Vandaag zag ik trouwens heel andere cijfers. Hoe staat het met het vertrouwen in de politiek van het panel? Nou ja, dat is echt weggezakt naar een absoluut dieptepunt. Van 35% vorig jaar naar nu 15%. Kijk, bij Eén Vandaag heeft 15% nog vertrouwen. Dat is veel minder. Terwijl ze daar zojuist zo mooi in het leven staan. Ik bedoel, er is ook maar één vandaag.
En dat was gisteravond, maar 2 weken geleden zag het er weer anders uit. Dit was bij RTL. Ja, deze unieke, chaotische politieke situatie zorgt voor het laagste vertrouwenscijfer dat ik ooit zag. Niemand, je ziet 0%, heeft nog veel vertrouwen in de politiek en slechts 4% een beetje. Nog maar 4% heeft een beetje vertrouwen. In de politiek, hè? Er wordt niet gevraagd, hebt u vertrouwen in Bob Villen als vredesonderhandelaar? Nou, Gijs Rademaker had het allemaal ook nog even visueel gemaakt. Je ziet hier de omschrijvingen die mensen geven aan de situatie. En puinhoop en zooitje zijn nog de meest beleefde termen die ik zag. Ja, puinhoop, zooitje. Dat waren dus nog de beleefde termen. Als hij ook de onbeleefde termen had laten staan, dan was het denk ik zoiets geworden. En dan zie je hoe er echt gedacht wordt over de landelijke politiek. En misschien denk je, er is sowieso minder vertrouwen in instituties, maar dat is ook gepeild. Hier, politie, wetenschappers, rechters, goed. Dan de koning, 69. Nice. Dan Tweede Kamerleden, 11%. Het enige waar we nog minder vertrouwen in hebben dan het instituut Tweede Kamerleden is influencers. 1%. Schrikbarend hoog. Voor het instituut influencers. Over instituten gesproken, Caroline van der Plas werd vandaag gevraagd waar ze denkt dat dat lage vertrouwen in de politiek doorkomt. Name PVV'ers en BBB'ers hebben heel weinig vertrouwen op dit moment. Ja, nou ja, kijk, die zien natuurlijk wat er ook gebeurt in debatten. Jullie zitten wel nog bijvoorbeeld gewoon in het kabinet nog steeds. Ja, maar het is ook niet zozeer dat ze weinig vertrouwen hebben in ons. Maar ik denk in de rest. Ik moet gewoon naar binnen, jongens. Nee, het is hun schuld dat ik moet gaan. Die trekker op de invalideplek is van Esther Ouwehand. Goedemiddag. Maar wat ik raar vind, is dat die peilingen over het vertrouwen in de politiek onderling zo verschillen. 15%, 4%, 29%. Hoe zit het nou? Nou, ik ga dat vragen aan onze politiek verslaggever in Den Haag, Soumaya Gwawi. Ja, Soumaya, leuk dat je er bent. Goedenavond, waarom hebben die peilingen over het vertrouwen in de politiek allemaal verschillende uitkomsten? Jij vertrouwt het niet helemaal, begrijp ik? Nee, dat vertrouw ik. En zou je dan zeggen dat je het een beetje niet vertrouwt, redelijk niet of helemaal niet? Ik denk redelijk niet, hoezo? Ja. Helder. Wat? Zit jij mij nou te peilen? Ja, even kijken. Man. Ja. 53 jaar. What the fuck? Opleidingsniveau. Heb jij iets afgemaakt? Ik heb een eredoctoraat. Ja. Ik doe wel middelbare school. Wat? Bruto inkomen. Ja, dat gaat nooit passen. Waar is dit voor? Waar is dit voor? Ik peil het vertrouwen in de vertrouwingspeilingen. Omdat de uitkomsten van de verschillende vertrouwingspeilingen nogal verschillen, is het gepeilde vertrouwen in vertrouwingspeilingen nogal laag. Ja, maar hoe komt dat? Nou, het heeft te maken met 3 dingen. Emotie, vraagstelling en timing. Timing, ja. Ja. Bijvoorbeeld die RTL-peiling. Die was net een paar dagen nadat het kabinet voor de 2e keer was gevallen. We wisten niet eens dat dat kon. Dus ja, dan is het vertrouwen heel laag. Oké, dus het moment van peilen heeft invloed op de uitslag. Oké, en emotie, zei je? Hey, ben jij trouwens aan het sporten? Hoezo? Ja, ik zie het aan je armen. Lekker bezig. Dankjewel. En heb je een beetje vertrouwen in de politiek? Ja, tuurlijk. Kijk, en dat is 2, emotie. Je vertrouwen hangt af van hoe je je voelt. Ik geef jou een compliment. Jij voelt je lekker. Huppa, meer vertrouwen in de politiek. Goed, en dan heb je nog de vraagstelling. Hoe bedoel je? Nou, als ik vraag, heb je weinig, een beetje of veel vertrouwen in de politiek? Dan zeg jij... Weinig. Maar als ik nou vraag, in hoeverre bent u het niet oneens met de volgende stelling? Ik heb in mindere mate geen stijgend gevoel van verloren wantrouwen in de politiek ervaren. Ik denk het wel. Precies. Nu zeg je toch heel wat anders dan net. Ja, helder, denk ik. Ik heb nog 1 vraag voor jou. Tuurlijk. Wat jij zei over mijn armen, meen je dat nou of niet? Arjen, zou ik jou ooit geen onterecht compliment niet geven? Oké, dankjewel, Soumaya Gwawi.